sneller maken, vond ik laat. Kom dan! Kom Maar hoe doen we het? Gewoon in de bus. Ja, wat boeit dat wel? Nee, iedereen erbij. Nee, ik hoef niet te maar mij wie op de stroom. Dit is voor mij. Nee. Dit is voor mijn boord. Wist ik maar jou niet best. Ja? Mijn rot maar. Wie is dit lek? Er is een Ga je uit? Haar, dit zeg ik. Ik heb Mel nog goed. Ik ben al dying. Oh, ik ben door Jan Jonker. Nee. Ik ben dying. Nee, ik ben dying. Ja, jongen. Wie is dat? Nou, als Met die de aard niet te kent. zeggen. God, ken je die jonkers niet? Buiten! Die wonen op boven en het is gewoon snel. Ja. Dus wat hebben we hier aan doen? Nou, doe ik. Auw! Wat is Ja, dat doe ik niet. dat is zo. Dat is hier niet eten. Hij wil met me spelen. Afgedrukt. Nou, die van jou zijn toch op plat. Echt niet, moet ik het laten zien? Ja. Doe dan. Deze heeft er nooit geweest. Dat doet het niet. Ik ben gewoon een koe. Frida, oppakken. Oh. Auw, jezus, hoe heb jij piercing in je Kijk, check dit. Ze heb jij een piercing in je navel? Ik kan verder. Wat zit dat? Auw, man. Wat doe jij nou? Zo. Sterren, dan moet je eigenlijk op het groen. Gaat die open? Doe Jelger toch? Nee! Ik moet je op YouTube zetten. Wie is Jacco? Ja. Ik zet hem er Meisje. Ja. Kunnen we hem kennen? Woont hij hier? Dat komt op YouTube. Wat ga je doen? Dat. Snap je ook? Die eruit halen met die erin. Ik ook. Woe! Nou, die... Vind je het zelf sexy of zo? 15! 15! Eeuw, vieze! Ze trekt gewoon mijn broek omhoog. Nou, hoe ben je nou met gewoon naar beneden? Ik trek hem naar beneden. Naar de trek. Hé, en dan? Hé? Show mijn tinies. En dan? Wat zit erin? Hé, Die foto Nienke! Hij Nienke! gaat niet draaien of zo. Maak maar Nienke! een foto. Nienke! Ja, weg. Je moet dit nou eens zien. Wat? Nog een keer. Hier is het al. Auw! Oh, Nienke, weer foto's maken. Die is voor mij. Die is voor mij. 1, 2. stuur de Grinch! De Grinch! Oeh. Eindelijk een leuk film! Stil! Dat heet Nienke! Stil! Nienke! Stil! Hey, Nienke! Nienke! Hey, sterren! Die ligt op mijn tiet, man. Ja, die! Nee, dat is voor. Nou, dat is gewoon Kijk, Ja, mag je niet zien! Ogen dicht, sterren, mag je niet Ja, zien! Corine, Ja, jij zegt je bent een oogjes dicht! Eerst ben jij de Amsterdam, ik wel eens een ja. Corine is hier de oudste. Ja, dan ik! Nou, ik ben hier nu. Ik ben hier vanaf nu als eerstejarig. Dat is mooi! Mooi. Dat kan dat gewoon zijn. Lollig of zo. Ja. Dit is Sarah. Wat naar deze reis, jongen? Ja! Oh, die zus op slot. Oh, deze reis! Oh, stil. Nee, dat je Jones bent! Dit is geen foto's. Ik kan deze reis, jongen. Fuck you. Is het nooit meer daar? Tuurlijk, dat is heel anders. High five. Love